light. It's you, Lily Monday. It's you, Lily. Maar het grootste enthousiasme werd gewekt door onze eigen Herman Brood en zijn Wild Romance. That it, in the very beginning, I believed that we were all free. We were like spirits. We could do anything. We could fly. When the materia chart, just everything. And every year, we tried to just to make life a little bit more interesting. Yes, because of the system. If we're not careful, we will just destroy ourselves in the end. So I think it's now time to just take a little look around and to try and unwind a bit. We should try and be free again, like we were in the beginning. It's hard to go back to that now because it was a long time ago. You're from the East. Yeah, and I learned in school Russian language. Yeah, I learned it too. I learned it for 5 years, but it is so difficult. I cannot speak anymore so good. Only, yeah, я иду, я работаю. Ah, слушаю. I was going to go to Russia to live. My father was going to send me to Russia when I was 8 years old, but my father was a little bit crazy. My mother couldn't stay with him, and so she left and she went to England. Ah, das ist gut, das ist gut. England ist toll. England is so nice, dirty. Будет Днепр, будь вегда, будет мама, будь вегда. Listen, you know, this job we're going to do, I want you to think seriously about it, because if you make a robbery just to get the money, you have to go to prison for maybe 4 or 5 years. But if it's discovered that there's political motives behind the robbery, then, you know, there's a chance that you might be locked up for a long time. I don't like to go to prison, but I don't like to make a bank robbery. Put your hand just in front of here. Zack, zack. I am Lena Lovitch. I was born in Detroit, USA, but my name is Yugoslav. In this picture, I play the part of a political activist. As you can see, we have just robbed a bank.
And now that I have the documents, I have the power to make some certain changes. Future is now. 1968 is over. 1979 is Wahnsinn. Future is mine. Wagen 67 en 103, u gaat naar het Minervaplein. We hebben een melding van de Chilibank. Ich bin Nina Hagen. Ich komme aus Ost-Berlin. Es war sehr clean. Jetzt bin ich im Westen und bin dabei, die Luft zu verpesten. Changes are important. To get out of your own prison, das ist ganz, ganz important. Hellas, you got this bottle? Ach, is it possible that I put me some money in my pocket? Take the money, but because I want to buy me is this what we want? Spülmaschine, Waschmaschine, Videorekorder. Hier maar even schuilen, hè? Zo. Fijn. Papa, ik wil zanger worden. Wat zeg je nou, jongen? Zanger worden? I'm gonna go back in rock and roll, ladies. Weet je wat je moet worden? Je moet iets bereiken in de misdaad. Want alleen de misdaad, die loont. You can have the money. Take the money. You really mean it seriously? Yeah, take the money. I've been thinking about it. You cannot get nothing with rock and roll. You can have the car. Leave me alone. Much. I want to go back to rock and roll. Oh, Herman. Les, let me out, please. And Les, come on. Hier rauszukommen? Ja, doch. Deutsche Erscheinung, aber sei bloß vorsichtig, weil jeder kann hören, was wir sagen hier. Ach, Feind hört mit? Hier auch? Also wissen Sie was? Wenn Sie hier raus wollen, müssen Sie mir drei Wünsche erfüllen. Erstens, Sie müssen mit einem weiblichen Pferd über den Ozean reiten, direkt nach Honolulu, und müssen mir von dort eine Ananas mit halluzinativer Wirkung mitbringen. Oh, das ist ganz einfach, das schaffe ich schon. Zweitens, Sie müssen eine neue Wahnsinnsdroge erfinden. Drittens, stirb oder verreck, du abgetörter Schlepperqualle! Tut mir leid, auf Wiedersehen. Hallo, Teufelchen, das wird mal Zeit. Ja.
lass mich über die Mauer gehen. Das langweilt mich sehr. Über die Mauer möchtest du gehen? Ja, bitte. Ja, das möchte ich auch. Ich hab die andere immer Lust. Ja, dann geh doch endlich! Ja, geh doch endlich! Nina! Het is altijd spannend om wakker te worden. Het moment, die paar seconden dat je niet snapt waar je bent, wie die dame is die naast je ligt. Je kijkt er 's morgens toch altijd een beetje anders tegenaan. Alles is uitgewerkt. Ben ik gisteren lastig geweest. Wakker worden naast een dame geeft toch even iets extra's. Makes you feel man, you know. Wakker worden in de meest bizarre buitenwijken van Amstelveen, Venlo, Berlijn, Detroit, Antwerpen, Zwolle. En dan hup, snel broekje aan, schoentjes. Geen onderbroek, geen sokken. Dat is oponthoud. Gaat stinken. Lekker mobiel. Nieuwe dag, zonnetje erbij. Zien ze in godsnaam in me. Een halfzachte crimineel die niet verder komt als de kassa van de kruidenier. Wil graag in de showbiz. Maar ja, genotzuchtig, kleurenblind, slecht gebit, lui oog. Het enige dat niet in verval is, is het prachtige haar. Kijk eens. Die grote had ik eigenlijk wel, hoewel Monica. Die grote zingt volgens mij in de Grupo Sportivo uit Den Haag. De residentie. Ik moet mijn kop er een beetje bijhouden, toch? Maar wel in bed van zijn rust. Ninaatje. Nou ja, genoeg gemediteerd. Dat gaat met door in het kopje. Malende, noemen ze dat? Doorgedraaid. Fucked up. Nuts. Relax, man. Relax. Settle down, write a book. Too much monkey business. Heather! Oh, hey. Ah, lekker, de straat. Wat heb je eigenlijk te klagen? Wat wou je dan? Nou, als ik kiezen mag, Sylvester Stallone zijn met een vleugje Mick Jagger, een tikkie Bruce Springsteen en dan zingen als Little Richard en met de zekerheid van Muhammad Ali toch in dezelfde pot piezen als een door Johnny Weissmuller door de plegers poelde krokodil. Maar wel even deftig terugkomen. Schijnbaar onaangetaste 12 jaar ratten vangen in het riool. Slaat zichzelf daarentegen op de borst in zijn rol van belangrijke aap die afgezien van een zelfvertrouwen met de lucht van een grote vis in de lange hete zomer via charisma van moederskant moeiteloos het wereldbeeld verbeeld. Hé, met het huk. Het is eigenlijk maar twee stappen van zo'n nest naar de goot. Symbolisch. It's only two steps from the hill to the gutter. But only one jump from me. Even onthouden. De huk nog dicht. Best zin in een beetje smijk. Doorlopen, ouwe. Eerst dat pistool halen. Stomme doop. Goeie smek. Kotsen. En een jeuk. En niet duur. Hé, hey, dat klinkt als feest. Ja, het Koninginnedag zijn of zo. Oh god, hij is weer aardig wereldvreemd, de oude.
lijkt wel een kunstenaar. Straks mis ik de trein nog. Komt er een prestatie? Jan Blekkerk, Arnana. Dat is een lekker nummertje. So standing on the corner. Had ik zelf kunnen schrijven. Oh, dat voel ik me goed. I know that I would want. Vreemde muziek daar op de dam. Ze gaan wel los. Tempo's even wennen. Hé, hey, dat lijkt hier gewoon wel. Ik zit krap, weet je wel. Ja, dat weet ik. Ik zie je nog wel eens. Shit. Aardige pik die zijn. Ik weet nog goed dat we samen in de pornohandel zaten. Later ging die bloemen verkopen in een rolstoel. Aan de toeristen. En 's middag een beetje tapdansen. Het komt wel goed met hem, maar er staat een godsnaam aan de hand. Een vreemd muziekje om een pistool bij te kopen. Jezus, als de kan nemen. Nederlanden verzoeken het defilé te willen openen.
Daar ben ik begeleid door de voorzitter van het Comité Nationale Herdenking, Rick Jongen. Mag ik het gevolg vragen? Ze volgen in de stoet en vervolgens de gedodigden in de beide middenvangen. Doorlopen brood niet sentimenteel vinden. Het valt wel van de ene verleiding in de andere. De mensen denken altijd dat de leeuw de koning is, maar ze moeten een beetje op die roodborstjes letten. Nou, daar gaat hij. James Bond op de oude zijde. Het wordt tijd dat je horizon een beetje verbreedt, ouwe. Altijd spannend met die kleine meisjes. Waar ben ik nou eigenlijk mee bezig? 2 dagen op straat, gaat hij weer. Alleen om een paar geeltjes te verdienen. I'll never be clever. Wordt hij dan nooit verstandig? Millimeterwerk noemen ze dat. De kleine misdaad. Ik had beter aan de wielrennerij kunnen blijven. Wees jezelf, broeder. Wees toch jezelf. Wat zou ik een vervelende pik zijn als ik mezelf was? Nee, dan ben ik liever de hond van de buurman of een kerstboom of een femme fatale of een stormwolf, foxy of een deskundige, dat lijkt me apart. Dokter Hans Brood in Paradiso. En jongelui, het beroerdste van alles is dat jullie nog zeker 70 jaar voor de boeg hebben, want je wordt natuurlijk hartstikke oud met dat macro-dynamische voedsel. En die tijd hebben we gelukkig gehad. What are you doing here? You're still around, old hippie. Enjoy it. I got enough shit going around in my head. It's all there, having a new shade of light. You can
shade of light. I can hear it all in a new shade of light. Get on! Cavalli, wat is te doen dan? Je gaat al een beetje gemediteerd, afgekikt. Snap je? In godsnaam. Nee, ik bedoel dat ik zoek een band. Laten we een beetje muziek maken. Ja, ja. Ik wou juist een beetje professioneel voor de dag doen. I take all of dead, cause it ain't no
It's only two steps from the hill to the gutter. But only one jump from ja, me. Ja, kom je nog, schatje. Ja. Even onthouden. Herman, sterkte in de maatschappij. Young blood. I can't get you out of my mind. Dat is een lekker nummertje. So, standing on the corner. Had ik zelf kunnen schrijven. Toch nog voel ik me goed. I know that I would want been invited to some cocktail party. Everybody's gonna be there. Been invited to old memories. Old memories. I'll be outside. I'll be outside looking. I'll be outside looking. Und ansonsten hoffe ich, dass es eine Tür gibt, wo wir mal durchgehen können, wie Lina schon gesagt hat.
I think when I have money, I can find an island where the star people can go. The star people, I don't mean stars, I mean people who are die leuchten. What is leuchten in English? I mean the individuals. When I have money, I think I go to such a place. I'm losing my head for you, child. Mijn smerts, dear. Geld speelt geen rol, het moet nu daar zijn. Welke Duitse filosoof zong dat ook alweer? Aha. Keurig. En nu schaamteloos gebruik maken van de situatie. En gaat het tenslotte ook met mijn vriendinnetje van doen. Lekker is dat toch, inbreken. Een goede koorts. Ze heeft niks te veel gezegd. Want daar is nou dat veelbelovende dressoir. Juist. Een hekel aan rommel. En aan schulden. Interesse voor je medicijnen, die raak je ook nooit kwijt. Nog nieuws aan het front. Een robotje voor opera. Die staat er wel zeer uitdagend bij. Dat zit niet tegen vandaag. Afblijven. Otto, die woont hier toch? Wegwezen. Wat is hier aan de hand, hè? Hey, maar je bent ook weer te laat, hoor. Ja, de schulden betaald uit te laat, weet je wel. While I was in London, in this dirty town, in a very dirty hotel, and I met Sid Vicious, and he was fooled up with speed and alcohol, was really drunken and finished somehow, yeah. And we going in the lift and driving upstairs where his girlfriend Nancy was in a room. And then he tried to open the door, but the door was closed from the inside from Nancy, and Nancy didn't wake up, and Sid thought Nancy is dead. Und aber ich, ja, ich mach was anderes. Was very
outside from himself, and he phoned to the hotel portier downstairs that he must come quick, and they must open the door because his Aunt Nancy is dead, yeah? And then they really, it needs a long time that they make the door open, and Nancy was lay down on the bed, pulled up with heroin, yeah. She was not dead, and everything was all right again. Yes, this was happened in London when I was there. But was machst du mit meinen Jungs, Nina? Och, du bist du böse? Weil ich mit der Kapelle gesungen habe. Das wo ist deine eigene Band? Meine eigene Band? Ich habe im Moment keine eigene Band. Aber ich werde bald eine haben, das sage ich dir. Vielleicht kannst du mir einen Musiker vorschlagen. Ich verstehe das, Jan-Klade. Vielleicht, du kennst bestimmt viele Musiker in Holland und so. Und vielleicht, na, ich werde bestimmt auch nach London gehen und schauen. West-Berlin gibt's auch noch ein paar. Und wer sind Sie denn? Jongens, de baas is geflipt. In de eerste plaats is met die Duitse tante. Dat vind ik een heel apart. En ik dacht dat de afspraak was dat we geen doop zouden gebruiken. Een stelletje psychedelische waterzakken, daar kan ik de oorlog niet mee winnen. Trouwens, Cavalli speelde sowieso alsof het je geen bal uitmaakt dat je twee dagen niet genaaid hebt. Spijt me dat ik bestaan. Baas? Spijt is wat de koers kijkt. Ja. We zitten met het popfestival, coach. We zijn er nog met bezig, hoor. Ja. Oké. Hoe doen we dat nou met broodje of Nina? Puh. Oud brood, meneer. Oud brood. Vertel hem dat. Makkelijk. Een briefje schrijven. Your life. You can't beat me. Go ahead and try. You can't beat me. Try. You can't beat me. Go ahead and try. You can't beat me, John. Well, you can lose your mind, and you can lose your grip, lose your friends and your lovers, suck up a lip, and you can lose in Louisiana. You can lose it all, but you can't lose me. Go ahead and try. You can't lose me, child. Try. You can't lose me, honey. Go ahead and try. You can't lose me, boy. Well. We'll be right back.
life. You can't be me. Kun je wat van Elvis spelen? Wat? Dacht ik iets zei. Hij vraagt of je wat van Elvis wil spelen. Elvis? Nou, ik heb geluk dat we respect voor de man hebben. Dat kan niet elke dag natuurlijk. Ja, ik had eerst nog gedacht dat het hier niet de moeite waard was, maar na dit donderende applaus gaan we je toch een beetje verwennen. Want ik zie daar namelijk enkele oude vriendjes. Ga je even introduceren aan twee sterkste dametjes van West-Europa. Hé, hey, Nina. Kom maar hier, mens. Lena, help me out. En Les. Is de chapel. Hey, I was thinking of some song. It goes like this.
Hey, Danny, kan je wat akkoordjes geven? Het is een experiment. Laat er geen trammeland over krijgen, kinderen. Het is veilig improviseren. Ja, in ieder geval wel. Hey, Danny, come on, man. Oké, ja. But myself and I don't need nobody else. I love you like I love myself and I don't need nobody else. Okay, that's two times in the song, and then another two times, and then it ends up with six times, okay? Sorry, girls before swearing here, so you. Never mind. Back in town, hey, Mom, I want you so much, can't handle myself. Try to find an emptiness, love, but I just turn out to be fooling myself. Cause I want you. I love you like I love myself, and I don't need nobody else. I love you like I love myself, and I don't need nobody else. Nobody else. Hey, we hebben Phony en de Hardcore hebben dit nummer voor ons bedacht. En het gaat erover dat jullie altijd denken dat je de artiest nodig hebt. Maar dat het vaak toch precies andersom is. Kiet, ik wil zeker niet dat we jou nodig hebben. Because when you kneel, I can hear you. Being invited to some cocktail party, everybody's gonna be there. Being invited, hoewel uitgenodigd. Meestal kijken ze daar niet zo gek vrolijk als ze mij zien. Toch heb ik daar behalve de rekening en het spoor van de vernieling prachtige herinneringen achtergelaten. Old memories. Old memories. Besloten club, meneer. Ja, zet er dik in. Gelukkig zit dokter Anders Brood, expert op het gebied van regenpijpen en achterdeurtjes, niet voor één gat gevangen. I'll be outside. I'll be outside looking. Hey, daar zit vrouw Lijn Haken. Dat vind ik nou een apart wijs. I'll be outside. Die pik die ernaast zit, komt me ook zeer bekend voor. Uitzadelijk.
I always live by this golden rule. Whatever happens, don't blow your cool. The monkey said to the hand of Sam. Okay, Brood. That was it dus weer. You don't know what you got until you lose it. Und dann hat sie also die Fischsuppe auf den Tisch gestellt. Deine Schwester? Meine Mutti. Deine Mutti, ja. Ja. Und dann haben wir den Fisch gegessen und meine Schwester hat eine ganz lange Gräte in den Hals bekommen und hat fünf Minuten lang gewürgt und gehustet. Und, Job von... Yes. Ja. Kann ich ein Cocktailtje von dir kriegen? Maar niet zo'n ouderwijze drankje, een beetje pittig. Jedenfalls hat meine Mutter dann noch in ihren Hals gefasst, so ganz tief rein und hat versucht, die Gräte rauszuziehen. Ja, so. Ach so. Es hat aber nicht geklappt und sie ist dann vor meinen Augen gestorben. Gestorben? Verendet. Nein. Gestorben in deine Arme? Nee, sie saß da gegenüber. Wir waren ja alle um sie rum, weil sie hat jetzt rausgehustet und alles nicht. Ja, danke. War sie gestorben? Deine Mutter und deine Vater? Naja, meine Mutter und meine andere Schwester, die hatten Hüftlein. Oh mein Gott, auch gestorben? Wirklich? Ist deine... Und hast du Brüder? Ja, ich habe einen kleinen Bruder. Ganz interessant. Eine kleine, ja? Und denn? Ja, und der ist... geschehen, oder? Nee. Ja, ich meine, der hat bisher noch nicht viel gemacht und vielleicht wird er auch nicht, vielleicht wird er mal sehr alt werden, ne? Aber, und du bist hier allein? Welche? Du bist alleine? Ich bin nie allein. Du lebst allein? Nein? Ich liebe immer mal so. Okay. So, mal so, mal dort, Tag, mal da. Tag, Hand, Ja, und jedenfalls wohne ich in der Hasenstraße 56 und Da hat die Geburtstage nicht vergessen. Nein, ach was. Waarin de koningin eindelijk krankzinnig wordt en de nieuwe dokter Nassie zich vreselijk verwondt tijdens een lusmoord op de Siamese tweeling van de homoseksuele burgemeester. Terwijl het tot een opgevulde ziekenhuis wordt opgeblazen door SS-commando's en uitgaanstenu, die op verzoek van de uit louter katholieke kleurlingen bestaande Ku Klux Klan-afdeling met zeppelins uit Hollywood zijn gekomen, ten einde te adviseren bij de bouw van het nieuwe openbare badhuis aan de Blauwzuurweg, waar inmiddels een hevige uitslaande brandwoed in het hypermoderne bejaardencentrum Kleurendoof, aangestoken door de schijndode broer van de mediamieke tante van de nymphomane schoonzuster van de hoogmoedswaanzinnige huishoudster van de onbekende stille, op herhaaldelijk aandringen van de uitgever van de plaatselijke kranten Piton Place Paranoia Post, die zich overigens zojuist met zijn chopper op weg naar het Altijd Prijspaleis op van de strontiumsteeg te pletterij tegen een boom die volgens het script al drie afleveringen eerder door drie dozijn ontsnapte psychopaten had moeten worden omgehakt. Waarop hij zijn geest bevelt in handen van de kerstman, die we op zijn beurt aantreft in het intieme neoncomische stadhuis van Piton Place, dat voor deze gelegenheid is gevuld met fariseërs en schriftgeleerden als mede met hun purperen smoking gehulde harmonie ons behang, bestaande uit de 362 nabestaanden van de grote Piton, eens de ongekroonde koning van Piton Place en omstreken. En alle worden vervuld van grote vreugde. Als tijdens het slotakkoord van Alexander's Ragtime Band, God de Vader zelf, gehuld in het nationale dundoek, met de Apollo 83 uit zijn hemelse gewelven nederdaalt, om hoogstpersoonlijk de diploma's uit te reiken aan de geslaagde leerlingen van de School voor Internationaal Verantwoord Onbegrip. En zie, als door een wonder zet de waterval zich in beweging en ze leefden nog lang en gelukkig. I want to talk to you, Lena. Could you help me on a gun, Les, soon? You don't shoot horse anymore, do you? You got a rod in the car. What? No. Listen, you take it, but we're even now, okay? That's cool. Right here in this little town. So cute, so nice. Clean children all around. It almost looks like paradise. They try to make me walk, teach me tricks, even fed me nickels just for a kiss. I would not, I would not even wait.
So one day they flushed me down the sink. When you brought for the field, places for your tears. Been you better stay now. Don't you ever blame me. Sie kennen mich doch gar nicht. Sie haben noch gar nicht mit mir gesprochen. Außerdem kann ich mich an verschiedene Gelegenheiten erinnern. Ich vermute aber etwas. Sie fühlen etwas für mich. Aber ich muss dir dann auch gleich mal was sagen. Ich finde dich eigentlich auch unheimlich gut. Aber ich finde, dass so, wenn man Mann und eine Frau ist, dann gerade wie wir beide, und dann bist du so komisch und beachtest mich nicht. Das ist etwas sehr kompliziert. Und deswegen finde ich, dass man sich vielleicht küssen sollte, dann kann man danach vielleicht besser zusammenreden und dann ist man vielleicht besser dran oder so ähnlich. Lassen wir heiraten. Morgen. Oder heute. Okay. Aber das Heiraten ist doch sowieso nur Quatsch. Und es wird sehr viele Leute Für mich ist das verärgern. Kein Quatsch. Für dich ist es kein Quatsch? Nein, warum ist es für dich kein Quatsch? Weil ich bin ziemlich seriös in solchen Angelegenheiten. Aber wenn man in Liebe fällt, also wenn man in Love fällt, dann ist doch... hat man sich doch lieb, ne? Ist doch das Heiraten ist doch dann Quatsch. Und wenn wir heiraten, Nina, dann möchte ich auch so ein Party haben. Ich möchte das Geld noch organisieren. Geld interessiert mich nicht. Hauptsache, es ist da. Belly, cross country rally,
Ich bin ein Romantiker. Aber ich kann doch nicht sagen, ich finde heiraten gut. Ich heirate, weil ich rein materiell existenzieller Fortschritt bedeutet für mich. Hey Nina, hoffentlich sind unsere Mutter auch da. Meine Mami ist bestimmt da. Meine Mami hat blonde Haare und blaue Augen. Und ein viereckiges Gesicht. Hast du auch einen Vater? Mein Vater ist schlaftablettensüchtig. Und der frisst immer, bevor er schlafen geht, immer jetzt wie Schlaftabletten. Wenn er morgens aufsteht, trinkt er Kaffee, liest das neue Deutschland. Deze mooie dag, deze dag vol muziek, deze dag vol liefde, deze dag vol lieve mensen, zijn we hier bijeengekomen om een unieke gelegenheid te vieren. Te weten, het huwelijk, de echt, het trouwen tussen Herman Brood en Nina Hagen. Het is onvoorstelbaar, het is waar, het is gebeurd vandaag, Herman Brood. Zijt gij willend bereid deze vrouw tot uw echtgenote te nemen? Jawohl. En zie, Fräulein Hagen. Sind Sie nicht befreudigt, einen so großen Mensch wie Herman Brood zum Ehemann zu haben? Ja, sicher. Darf ich Sie also beten mit mir in der ganzen Welt? Diese eine Minute. Universal Life Church, First Church of One, holy smoke! On the 30th day of May in the year of our Lord 1979, Miss Nina Hagen and Mr. Herman Brood have by me been united in marriage at Ruifoort Community Center, Holland, Holland. Please, let me congratulate me. Let me hear a word from you, miss. Frau Brood. Herr Brood. Wie glücklich, how happy we all are, how happy, how most incredible. You, who I think to be a reincarnation of Friedrich Nietzsche, 100 years later, there's a woman saying it out loud. Are we free? Shall we be free and united, independent and totally interdependent? Glauben Sie, dass wir nunmehr, da wir verheiratet sind, uns im siebten Himmel, wenn wir sterben, wieder treffen werden? Sterben ist wie am Leben. Wir sehen immer dieselbe Gesichter, dieselbe... Sie haben mir meine Frage nicht beantwortet, aber das macht ja nichts. Komm, wir gehen. Bye to our friends of the night. There's nothing.
Schauspieler lässt sie wachsen im Film. Und dieses Dorf ist auch schon. Hat er gesagt, ist er nicht Anarchie? Und dann sage ich, natürlich, Rock'n'Roll ist doch Anarchie. Und der Herbert, der versteht was von Rock'n'Roll. Da gibt es ja wenige Regisseure, die Musikfilme zu machen. Okay, the boys like Nina very much, but... But nothing. It's going to be Nina, Les, and me. And that's final. Okay, let's go. Bij de hand, die dames. Hoe noemen ze dat? Feminisme. Ja, thank you. Dan niet beginnen om te zingen. Woehoe, hij is op vier, vier, vier. Mooi klaar, maar. Maar goed. Fietsenstelen levert sowieso meer op als rock'n'roll. Stick to the positives, is oké, zeg. Misschien kan ik nog ergens de blues zingen vanavond. Tja,
Rose is dead, man. Come on. If the blues is dead, how would you call this feeling I got right now? Yeah. Means you're the kid that want to be a rock and roll star? Sure as hell. I'm gonna tell you something, Coakley. See that? That a cigarette flame. Gonna die sometime. See all these assholes around here? They gonna die. You, me, even that cow there. But them mean old blues, mister. They fucking go on forever. Prove it to me, son. Keep yes, I'll show you where I got it from. And how easy it was. Could walk, learn to sing the blues, good Lord, for I could talk, yeah, boy, to do nothing but sing the blues. About to walk around this world in a pair of second-handed shoes. You gotta understand that some was born to win, some cats born to lose. But in the end, I'll tell you, buddy, everybody gotta pay their dues, and some like me. And I'm born to sing the blues. Walk around this world doing nothing but singing the mean old blues. Somebody help me. Now I'm feeling low. Now I get myself together. Get up and go. Instead of walking around here, I'm thinking, what do you? Yeah, what do you? Well, there ain't no you. 'Cause I was
back in the limelight, straight out of the blue. Shake me some action, mom, when I start something new. Hey, don't kill the damn time to the bone. I pocket you bright when you dock, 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 dock on all alone. Like a wild-eyed fanatic, I'm brisking my way. We can shop and cuddles at down of the day. Hey, don't kill a damn down to the bone. My pocket you bright when you die, die, die gone all alone. When you tilted, tilted, honey, you tilted. Thank you.
As you hang around.